8 Friese squallen schreeuwen een dikke hit voor een nieuwe album en beklimmen tijdens de finale show het podium om op te treden van meer dan 900 man publiek. En waar weet, zullen zij de eerste prijs bemachtigen. Hier in die kerk binnen ze super hongerig naar muzikaal succes en hoe dat zit, dat geven we nou uitzoeken. Dus welkom bij weer een nieuwe aflevering van Jong Junior. De vijfde finalist van dit jaar is OBS Trimwalda van Gietjerk. Dit weer haar een online auditie via www.jong.frl. En die lawaai zit dan helemaal chockvol. Je bent terug naar de finale van Jong Junior 2024. Ja, als je automatisch van Fleming speciaal naar het Fries vertalen en dan echt nog Samo's jongen, dan best een grutten niet. Boer die in alle keer en nou gauw aan de slag met een smakelijke brainstorm. Ja, het onderwerp van je versje is... Heel goed. En dan heb ik voor de dag zo'n vraag van je. Wat had je hem zelfs bepalen maar wat je hem eten willen? Wat zou er dan gebeuren? Hey, daar stekst in eer omheen. Remke. Hele wieke pizza. Maar dan maakt wel wattels op een pizza, toch? Want ik zou in eer omheen geven. Ja. Danielle? Een patat. Alle dagen patat? Ja. Oké. Oh. Fenna? De hele wieke zalm. Oh ja. En waarom dan de hele week zalm? Omdat het lekker is. Kinan? Ja, kapsalon. Kapsalon. Ja. Dan zit hij hier in elk geval wel goed. Ja. Ja. En dan? Patat. Alle dagen patat? Ja. Oh, lekker man. Dan kies je wel iets met mij, Danielle. Die wil ik alle dagen patat. Date. Ja, een date. Gezellig man. Want niet Danielle, is dat gezellig? Ja. Dan komen we echt altijd verschillende smaken voorbij. Heel leuk. Femke. Pasta. Pasta. Alle dagen pasta? Ja, want daar binnen heel veel verschillende soorten van. Ja, dat is wel lekker natuurlijk. Mooi man. Luc, Nutella. op een stukje bal of net? Gewoon leppel in de Nutella potten. Hap, Ja. in de moelen. Ja. Oh, lekker man. Oh, Kirsten Bliss Chinders. Flinke klap. Hoe gaat het? Goed. Mooi. Het is toch een prachtige strikking hier. Dank u wel. Hoe komt dat? Ga gewoon uit de bak pakken. Ja, gewoon in de bak pakt. Ben je nog wel meer dingen die je zo af en toe in de bak pakt? Ja, chocolade. Ja, dat dacht ik al. Koekjes, chocola. Wat was er van de morgen eten? Van de mond een stuk ballen. Ja, wat zit erop? Hekelslack. Hegelslack. Hé, maak eens zo zelf wel eens eten. Nee, Nee. behalve pannenkoeken. Kun je toch goed pannenkoeken bakken? Nee. Wat gaat er dan mis als je toch pannenkoeken bakst? Soms is het gewoon bijna zwart en soms gaat de pannen kapot. Oké, maar die pannenkoek die wordt net zomaar zwart. Nee, Hoe kan dat dan? Bloos net bij de pannen staan. dan ga ik een beetje kletsen naar je mem. Ja. Ik ben veganistisch, dus dan eet je geen dierlijke producten. Dus dan eet je geen vlees en zo. Dus dat betekent dat het wel goed is zo dat mensen wat minder vlees eten zoeken. Ja. Welkom bij Lekker Eten met Reinoud en Joet. Maatje, we zwarte pannenkoeken mij. JP! Oké, JP. En wat hebben we al geneden? Aaien, malken, Ja. boeter, een mixer, En een koekenpan. koekenpan. Oké. Wat het eten onbelangrijk is, het wel goed. Want ook roest wel als kool. Ik bedoel, dat is tol weer, maar dat is als lekker groot als dat ik ben. Wat vind je nou het lekkerst op die? Kapsalon. Dus als zo straks uit squallen komt en de eerste was op dorst, is naar de snackbar een kapsalon bestellen. Nee. Ja, ik zit nu dus vast, hè. Ik doe mee met Ramadan. Oké, Ja. de Ramadan. En wat houdt dat precies in? Van ochtend tot en met 's avonds ga je niks eten en niks drinken. En dan zit in de pan een oude pan. Een harde pan. Ja, Oké. dus is ze net mooi zwart. En dan kunnen we praten met heid of mem. Ja? Dus om het echt goed zwart te krijgen, moest je even lekker kletsen. Ja. Oké. Hey, en Kina, we hadden in de klas hebben we natuurlijk de hele tijd door eten. Is dat voor jou niks lastig af en toe eten? Hè? Nee. Denk je dan net een, oh, ik kan ze niet wat. Ja, soms, maar ik kan het wel volhouden. Wel stoer ik, dat studeren mooi dost. Ja. Nou, dit weer lekker eten maar Reinoud en de zwarte pannenkoeken van... JP! JP! Tik hem aan! Hey. Oké, Jerry wil wat zoens, maar ik heb vooral hele lekkere dingen. Maar is het wel zoen
om alleen nog maar die lekkere dingen te eten? Nee. En waarom net? Omdat... Nou, Dan werd het dik. jij bent dan dik? En dan gaat de suikerspiegel helemaal naar beneden. Oké. JP? Dus dan komt al het vet dan in die bloedcellen en dat wordt gewoon net meer goed voor die lichaam. Dus dan kun je heel ziek worden. Ja. Maar als we dan even waarom weer naar de allereerste vraag. Zo staan wel alle dagen dingen eten willen die is lekker vindt? Als ik zout besje, dan net. Nee, hè? Nee. En Kinan en Dodo? Je moet vitamines in je lichaam krijgen. Vitamines in je lichaam krijgen. Ja, en hoe doe je dat? Ja, fruit eten, gezond eten. Maar het budget dan dus echt dat we af en toe iets eten maar dat we misschien net zo heel lekker vinden, maar wat wel heel zoen is. Kun je ik leren om dat te eten? Ja. Hey, en wat is het allervieste wat er ooit gehad is? Echt, dat is dat vind ik zo smal. Wacht, even nadenken. Ik denk witlof. Ja, dat vind ik zo vies. Ja? Prutjes. Oesterzwammensoep. Man, hoe kom je erbij? Dat moesten we op school proberen voor het experiment. En wie het een goed experiment of zei ze van nou... Dat wil ik net nog een keer van nemen. Nee. Het is natuurlijk eigenlijk een paddenstoel natuurlijk. Hè? Ik weet wel dat de mensen binnen die dan bijvoorbeeld paddenstoel niet, die worden helemaal gek. Maar bijvoorbeeld, wat je nou ook wil joggen, dat is nou helemaal hip. Insecten. Ga kijk wel zo. Echt weer? Springhaan? Ja, volgens mij weer dat springhaan. Dat weer hetzelfde met dat experiment. Met die soep. Dat weer springhaan chocolaatjes en springhaan chips. En kotsen of net? Nee, weer best nog wel lekker. Als er met mayonaise op zit, dan vind ik het wel lekker. Oké. Bruine ballen met mayonaise vind je toch wel lekker? Ja. Appeltje mayo? Ja. Prima. Mayonaise smoothie met hagelslag. Hey, en binnen ik dingen die zo eerst helemaal net lekker vond te eten, maar bij vast door nood zijn, nou dat vind ik eigenlijk best wel lekker. Uien. Oké, en hoe kan het dan dat ze nou wel lekker vindt? Ja, ik kan proberen. Ja. En hoe vaak moet je dat dan proberen dat je die uien lekker vindt? Ik kreeg gewoon één keer frikandel speciaal en toen dacht ik, nou, zalig. Dat is wel van het proberen, hè? Waarom hast u dat zo? Als het net prieuwt, dan wist nooit of het lekker vies of net. Nee. Wist u wat het Frieske woord van ui is? Nou, bedenk niet, het is siepel. Siepel! Tik hem aan! Hey, P! Nou, we kunnen dus wel concluderen dat je hem echt een lekker bekken bent, maar dat je het ik belangrijk vindt om zoen te eten en dat je dat dus ik leren kennen. Nou, dit weer een supergoeie brainstorm en ik denk dat het schreeuwteam je wel even een super vet vestje van maatje kent. Wat moest u zeggen? Ruim maar alsjeblieft wat eten. Het is 10 uur West. Het is 10 uur West, tuurlijk maar je wat eten. Kom aan! Wat voor tekst krijgt als alle woorden in de keukenmachine gooit? Nou, waarschijnlijk een onleesbare brei. Maar gelukkig had dit schreeuwteam geen keukenmachine nodig om een lekkere tekst te bakken. Dit wordt namelijk een verhaal over een die slucht op etensieren is en alle smaken bezietje worden. Het begin is het refrein. We beginnen met het refrein. Het zijn 4 zinnen. Wisten je trouwens dat DL soms hele dagen helemaal niet eet? Echt helemaal niks. Dat verjiet hij gewoon omdat hij in de studio sa in de muziek opgaan kan. Tja, je bent een muzikant of net? Zoals je hem jaren had DL van dit onderwerp een uptempo dance track maken. Heel toepasselijk, want een echte chefkok maakt de gonger vanzelfs wel goed inhouden. En zo wordt het een ideaal nummer om lekker op te feesten, maar een refrein dat hem goed leent om massaal mee te jongen. Een echte stadionknaller dus. Ik ben een rockstar van de keuken. Ieder stier bij mij op nummer 1. Als je bij mij komt te eten, krijg ik op smaak van een dikke zien. En echt een dikke 10 van deze tekst. Want bij dit culinaire hoogstandje kan het studioteam wel voor de dijk komen. Maar eerst nog even dit. Yo, er staat naar je poltje op het YouTube-kanaal, Sjoen. Ja, je kan zo stemmen op die favoriete Song Junior noemer. En zij is een boekmaker, oftewel een songmaker. Juist, en er zijn al aardig wat songmakers die stemt houden op dit poltje. En daar is de volgende tussenstand uit kan. Poeh, ik zou echt net weten op welke vestjes ik stemmen maat. Ik vind ze alle jij leuk. Maar Jim binnen vanzelf de experts, dus vul de poll in en laat het dus weten. Hier is de OBS Trimwalda van Gietjerk met haar Song Junior hit Rockstar. Ik ben een rockstar van de keuken.
eten daar voorbij. Van vis, maar siebels, de crème brûlée, maar hete brei. Van fouillon, haai en sushi en ik wat krokante piek. Meer vegetapas in wat horsje binnen heel uniek. Ik hou van eten, lekker eten, alle dagen weer. Er komt een dag, dan haal ik zelfs mijn eigen Michelin's. Yeah. Ik ben een rockstar van de keuken. Eten zit bij mij op nummer 1. Als nou eens bij mij, kom ze eten. Krijg van die op smaak een dikke cheer. Ik had dus kreeg weer wat bedacht, mij weer en wat soort. Maar smash potatoes uit de oven is Westo van Horst. En joen een grote groep van 20 lekker alle kaart. Ze zullen heerlijk eten, want dat geeft me aan het hart. Ik ben een rockstar van de keuken. Eten zit bij mij op nummer 1. Als nou eens bij mij, kom ze eten. Krijg van die op smaak een dikke cheer. Ik ben gelukkig in de keuken. Het is het allermooiste vak. Dat we smaken combineren. Ik zie de pannen van het dak. Ik ben een rockstar van de keuken. Eten zit bij mij op nummer 1. Als nou eens bij mij, kom ze eten. Krijg van die op smaak een dikke cheer. Ik ben een rockstar van de keuken. Eten zit bij mij op nummer 1. Als nou eens bij mij, kom ze eten. Krijg van die op smaak een dikke cheer. Wow, het werd er me gewoon in de moeder van het smakelijke lied. En ekkel misleidde te willen zijn pannenkoek. Gietjerk had er in elk geval een club rocksterren bij. Maar wel zo'n niet in de community, want voor de finale show moest vanzelfs op en top fit wezen. Hey, was er nog meer Jong Junior? Check dan de socials van de lyric video. Maar zo eens op onze website, want daar kun je masterclass speciaal voor in de klasse lesmateriaal vinden dat aansluit bij de onderwerpen van de veskes. De les hoor lekker eten staat nu online op www.jong.frl. Hoi hè! Ik